Nou, op sommige plekken is het erbarmelijk. Het is verschrikkelijk. Zuidwest-Friesland had mijlkoor meer dan 1100 kilometer ontdieken. Geen wonder dat er op verskate plakken dus gotten invallen. Want de tredde winter op Riegen had geen goed in. Het is inderdaad slimmer als ooit. Normaal dan hebben we wel wat opdooi en vorstschade. Maar het is nou heel extreem. Wat kom je met het meest zien? Ja, opdooi. Het is toch even van die ene warme dag in januari die het onder de das omheen had. En daarnaast had het ook nog bijna warm water regent. Ja, en dan krijg je dit soort beelden, zeg maar. De kosten van reparaties worden nu al roest op enkele ton. Op grondplakken moesten eerst er een platen gebruikt worden om verdere skeer en opversen klinkers van te komen. Oplappen is niet een optie. Het moet wel even tijdelijk oplapt worden om het veilig te stellen. Maar daarnaast hopen we wel op een definitief herstel. Ja, en dat kost aardig geld. De skeer aan de provinciale dieken lieket dit hier te vallen, alhoewel ook daar het volslijne onderzoek nog net klaar is. Op Rijksdieken hebben we vrienden weekend op 10 plakken nederreparaties west. En nevens een wutvier is daarmee de slimste skeer verholpen. Want nota binnen landelijk bij Rijkswettersteed er om 100 claims in tjennen van automobilisten die het skeer zeggen te hebben vanwege opspattende steentjes.